De centrale as tussen Dokkum en de Westereen bleef tijdens het Admiraliteitsweekend gewoon iepen. De borden binnen intussen aangeplakt. Nou, er is gelukkig wel heel snel schakelen. We konden rechtstreeks schakelen, onder andere via vakkens. Dus daar ben ik wel heel blij mee dat we direct de lijn hingen. En die het gelukkig heel snel schakelen en dat het een week opschoten weer koe. Maar even zo'n groot werkzaamhedenproject verplaatsen, dat had nogal wat voor in ierde. Nou, dat is wel complex. Eerlijk is eerlijk. Het is niet zo even dat je zo gewoon één telefoontje, het is klaar. Daar gaat veel aan vooraf. En dat komt ook dat in dit geval de aannemer Heijmans ook weer met derde partijen werkt. Die hebben we ook weer inhuur. Nou, het is sowieso momenteel qua mensen die werk kunnen doen, is het gewoon moeilijk. Veel vertraging her en der. Dus het is niet zomaar even eenvoudig iets. Dus ik ben ook ontzettend blij dat ook de aannemer Heijmans in dit geval ook heeft gezien van ja, dit is dan ontzettend belangrijk voor de regio en voor Dokkum. Dat die ook bereid zijn geweest om alle bochten te wringen om hier een oplossing voor te zoeken. Die oplossing is voen. Vlak na de Admiraliteitsdagen zetten de werkzaamheden nooit een. Dan worden de stielslakken aardutsen met speciale fooien. Dat project zal meerdere maanden worden. Het verkeer zal er ook hinder van ondervinden, maar er bloot na de complete afsluiting van een paar dagen wel één wijhelte beschikbaar. De Dwarpen en Dokkum hoegen haar in elk geval net voor een verkeerschaos op te meidjen tijdens de Admiraliteitsdagen. Het moet gewoon een fantastisch mooi feest worden. En ze hebben 2 jaar helaas niet kunnen doen. Dus ik begrijp ook heel goed dat ze met heel veel plezier en uitkijken naar het grote feest. En dan was het heel vervelend geweest natuurlijk als die weg is, dat die centrale as dan niet bereikbaar was geweest. Zul je hem richting de Admiraliteitsdagen nou nog verder ergens bokkensprong in paard komen? Of je denkt van, dit gingen we net verwachten? Nou, dit wie wel even een bokkensprong, maar deze die hebben we gelukkig weer oplossen kunnen. Dus daar ben we heel blij mee. En de komende dagen staat natuurlijk helemaal in het teken van de voorbereidingen. Dus we hebben alle vertrouwen en het komt helemaal goed. En we hebben voornamelijk heel veel zin in het evenement.